the name of Jesus. Spreek de naam van Jezus. ¿Alguien puede mencionar el nombre de Jesús hoy? Kan iemand vandaag de naam van Jezus benoemen? Alguien puede decir Jesús. Iemand die kan zeggen Jezus. Alguien puede decir Jesús. Iemand die kan zeggen Jezus. Alguien puede decir Jesús. Kan iemand zeggen Jezus? Con autoridad, Met autoriteit, con fe, met geloof, con certeza. met geloof, Mira, cuando overtuiging. usted llama a Jesús, Wanneer je op Jezus roept, cuando usted dice Jesús, yo estoy sintiendo wanneer una je batalla. Jezus zegt, Cuando wanneer je usted Jezus dice zegt, voel Jesús, iets. Als u Jezus zegt, Cuando usted dice Jesús, wanneer u Jezus zegt, usted no hace falta decir nada más. dan hoeft u niets meer te Si zeggen. usted tiene un problema, Als u een probleem heeft, solamente di Jesús. zeg alleen Si Jezus. usted quiere que Dios haga algo, Als u wil dat God wat doet, solamente di Jesús. zeg alleen Jezus. Speak the name. Spreek de naam. Speak the name. Spreek de naam. Speak the name. Spreek de The naam. name De naam of van Jesus. Jezus. Solamente eso. Alleen dit. Si entendemos el poder que hay Als we begrijpen van de kracht die er is. en speak the name of In Jesus, spreek de naam van Jezus. podemos ir a comer. Podemos ir a comer. Dan kunnen we gaan eten. Porque mira, el evangelio no es difícil. Want kijk, het evangelie is niet moeilijk. El evangelio es entender Het evangelie is y begrijpen tener una revelación en een openbaring de hebben quién es Cristo van wie is Christus y por qué Él vino aquí. en waarom hij hier is gekomen. Sin revelación Zonder openbaring de Cristo van Christus no podemos tener kunnen we niet hebben, manifestación kunnen we de manifestatie niet hebben of the name of Jesus. van de naam van Jezus. Por eso antes que Jesús vino aquí a la tierra, Daarom voordat Jezus hier op de aarde kwam, primero tenía que preparar el camino. moest hij eerst het weg voorbereiden. Mucho tiempo antes, Heel veel tijd ay, daarvoor, Dios mío, para que cuando la cosa suceda, zodat wanneer de dingen gebeuren, usted no diga que fue de repente. kunt u niet zeggen het was opeens. O que usted no diga que es casualidad. Of dat u zegt het is toeval. En esta tierra, Op deze aarde nada sucede por tuval. gebeurt er niets als toeval. Aló. Hallo. Entonces, la Biblia dice Dus dan de Bijbel zegt que mucho tiempo dat antes vele tijd daarvoor habían profetas waren er profeten que decían die zeiden que iban a ser un rey, dat er een koning gaat komen. que iban a ser un rey, Dat er een koning geboren gaat donde worden. iban a ser el rey, Waar de koning geboren gaat worden. será rey de Israel. En dat het koning van Israël zou zijn. Muchos años antes. Heel veel jaren daarvoor. Y para refrescar la memoria, En om het geheugen weer op te frissen, también usó a Juan el Bautista. hebben ze ook Johannes de Doper En gebruikt. la misma temporada. In dezelfde Ay, tijd. Dios mío. Yo quiero que usted entienda algo. Yo Ik no wil sé. dat u iets Esto begrijpt. parece como ay, no sé cómo de profetizar aquí hoy, pero escucha esto. Luister naar dit. Dios God va a usar una persona gaat een persoon gebruiken del pasado. van het verleden. Aló. Hallo. Del pasado Van het verleden. para decirte algo. Om u iets te zeggen. Y en el futuro En in de toekomst va a usar a otra persona gaat hij iemand anders para gebruiken confirmarte om je te lo que bevestigen ya él te dijo una vez. wat hij al 1 keer heeft gezegd. Por eso que hay gente que dice, wow, me lo han dicho esto 3 veces, 2 veces. Daarom zeggen mensen, oh, wauw, ze hebben me dat al 3 keer of 2 keer gezegd. Porque antes que Dios darte algo, Want voordat God u iets geeft, primero tiene que prepararte. moet hij u eerst voorbereiden. Estamos aquí hoy. Zijn we hier vandaag? Por eso los profetas, Daarom de profeten. Dios lo usa God gebruikt hun para ver el pasado om het verleden te zien y para ver el futuro, en om de toekomst te zien. para ver lo que va a pasar contigo. Om te zien wat er gaat gebeuren Entonces met u. Dios te va a decir esto y esto y esto va a pasar. Dus God zegt dit en dit en dit gaat gebeuren. Con otra palabra, Met andere woorden, te está dando una revelación hij is een openbaring aan het geven. para que puedas entender la manifestación. Zodat u kan begrijpen hoe de manifestatie Para komt. cuando eso suceda, Zodat dit kan usted gebeuren. no diga que fue de casualidad. Dan kan u niet zeggen dat was toeval. Nadie puede decir de casualidad que Jesús vino al mundo. Niemand kan zeggen voor toeval is Jezus naar de wereld Lo gekomen. vamos a ver en la Biblia. We gaan het zien in de Bijbel. Quiero ministrar brevemente bajo el tema. Ik wil kort bedienen onder het thema. Dame solamente 2 horas y nos vamos. Geef me alleen maar 2 uur en dan gaan we. Se fue el gozo, ¿vieron? Se fue el gozo. Kijk, de vreugde is weg. Gócese. Mateo capítulo 1, versículo 21. Verheug in Matthäus 1. Capítulo 1, versículo 21 y 22.
Gloria al Señor. Matthäus 1, vers 21 en Amamos tu 22. presencia, oh Dios. We houden van uw tegenwoordigheid, o Heer. Una cosa que yo digo siempre, yo recuerdo que yo fui a predicar a una iglesia donde había muchos ingleses. Iets wat ik altijd zeg, want ik ben toen ergens gaan Y me prediken. gustaba porque cuando uno decía algo decían Jesus. Y esto, En ik vond het echt fijn, want Ja. als iemand iets voelde, zei hij Jezus. yo quiero que me invite un día a esos lugares de inglés otra vez porque Panamá escucha eso. Jesus, hay poder en Ik eso. zou zo graag terug willen naar zo'n Engelse kerkgemeente, zodat ik alleen maar Porque het woord parece que Jezus fuera kan horen. emoción. Want het lijkt alsof het emotie Pero is. cada vez que usted menciona el nombre de Cristo, algo se sacude. Maar elke keer als u de naam van Jezus benoemt, dan gaat er iets schudden. ¿Cómo así, pastor? Hoezo dit, pastor? Cuando usted Wanneer u se encuentra con un demonio, een demon tegemoet komt, ¿cuándo es que ese demonio se va a manifestar? wanneer is het dat deze demon gaat manifesteren? Cuando usted menciona el nombre de Jesús. Wanneer u de naam van Jezus benoemt. Usted puede orar todo lo que usted quiera. U kan doen alles wat u wil. Está preparando el terreno. We zijn het terrein aan het El voorbereiden. demonio puede estar temblando. De demon die kan aan het schudden zijn, Pero bezig cuando zijn. usted diga fuera, Maar wanneer u zegt eruit, in the name of, in de naam van, tiene que salir. dan moet hij eruit. Porque no hay otro nombre más poderoso que Want er ese. is geen andere naam nog krachtiger dan deze naam. Entonces hay gente que no quieren que uno celebre ese nombre tan poderoso, pero qué batalla. Dus dan zijn er mensen die niet willen dat een ander deze naam benoemt. Maar wat voor een Yo voy strijd. a celebrar a Cristo hasta que Cristo venga. Ik ga Jezus vieren totdat Jezus komt. Porque es en el nombre de Jesús. Want het is in de naam van Jezus. Entonces antes En dus daarom voor que todo suceda había un plan. dat alles gebeurde, was er een plan. Dile que está a tu lado, ya había un plan. Zeg tegen degene naast u, ja, er is al een plan. Dígaselo, dígaselo. Zeg het. Ya hay un plan. Er is al een plan. No te preocupes por nada, Maak u niet druk, porque ya hay un plan. want er is al een plan. Dios hizo al hombre. God schiep de mens. Antes que el hombre pecara, Voordat de mens zondigde, ya había un plan. was er al een plan. Dios nos puede dar dirección. God kan ons een richting geven. Antes que usted se desvíe, Voordat u afdwaalt, ya hay un plan is er al een plan, para que usted vuelva otra vez. zodat u terugkomt. Por eso cuando hay un plan, Daarom, wanneer er een plan is, por más vueltas que usted dé, hoeveel rondjes u ook maakt, hay un plan. er is een plan. Y ese plan En deze plan no va a cambiar, gaat niet veranderen, porque es el plan de Dios. want dit is de plan van God. El plan que yo pueda hacer puede cambiar. De plan die ik maak, dat kan veranderen. Yo tenía plan de ir para Curazao, mírame aquí, yo tenía un plan. Ik had een plan om naar Curaçao te gaan, maar zie me hier, ik had een plan. Pero el plan mío no se dio. Maar het is mijn plan, het gaf niet. Pero cuando Dios lo planea, Maar wanneer God iets plant, no hay diablo, is er geen demon, no hay pasaje er caro, is geen dure no hay vasttikken, cancelación de er vuelo. zijn geen No geen sé- no sé si me están vluchten die gecanceld worden. Ik entendiendo weet niet of hoy. u mij vandaag El begrijpt. problema es cuando yo hago un plan, Het probleem is wanneer ik een yo plan tengo maak, que esforzarme. dan moet ik moeite doen. Por eso hay gente que tiene un plan, Daarom zijn er mensen die een plan hebben, pero están empujando el plan. maar ze zijn het plan aan het duwen. Entonces su plan Dus uw plan está lejos de los planes de Dios. is ver van de plannen van God. Pero ellos quieren su plan. Maar ze willen hun plan. Entonces están empujando su plan. Dus zijn ze hun plan aan het duwen. Después, ay, que estoy cansado. En daarna, oh, ik ben zo moe. Ay, que el diablo me atacó. Ningún diablo. Oh, en de vijand heeft me aangevallen. Het was geen demon, het was een Eres tú vijand. que te estás esforzando Het is u die de moeite aan het doen bent. en un plan In een plan que no está en los planes de Dios. die niet de plannen van God zijn. Y en los planes de Dios estaba En in de plannen van God was para que Jesús viniera aquí al mundo. dat Jezus hier naar de aarde zou komen. Para que me salvara a mí Zodat hij mij kan y para que te redden. salvara a ti. En zodat hij u kan redden. Ya Dios sabía God wist al que Judas lo iba a entregar. dat Judas Jezus zou overleveren. Desde que Jesús nació, Vanaf het moment dat Jezus was geboren, ya lo estaban buscando waren ze hem al aan het zoeken para matar al muchacho. om het kind dood te maken. Sigo par. Doorgaan of stoppen? Sigo par. Doorgaan of stoppen?
Desde pequeño, Vanaf kleins af ya Dios tenía un plan con el muchacho. had God een plan met het kind. Desde que tú naciste, Vanaf het moment dat u geboren ya Dios was, tenía un plan contigo. had God al een plan met u. Hay gente Er zijn mensen que quisieron abortar a un niño, die willen een kind pero ya aborteren. había un plan sobre la vida de ese niño. Maar er was al een plan over het leven van het Por kind. más cosas que tú bebas, Hoeveel dingen u ook doet. por más drogas que tú te metas, Hoeveel drugs u ook si gebruikt. hay un plan con ese bebé, Als er een plan is met deze ese baby, bebé no se va a morir. dan gaat deze baby niet dood. Hay gente que usa protección. Er zijn mensen die gebruiken Yo he escuchado voorbehoedsmiddelen. historias Ik heb de que verhalen han gehoord usado espiral, dat ze een spiraal hebben de que gebruikt, para no salir embarazada. zodat ze niet zwanger zullen raken. Y el niño nace con el espiral pegado en los pies. En het kind wordt geboren met een spiraal in de been. Cuando hay un plan, no hay espiral, no hay aguja, Er is no geen hay, plan, er is geen spiraal, geen no hay spuit, pastilla. geen pillen. Hallo. Hallo. Entonces ese plan Dus deze plan, que estamos celebrando hoy die we vandaag aan het vieren zijn, era un plan perfecto het was een perfect plan de Dios. van God. Lo vamos a leer aquí. We gaan het lezen hier. Mateo capítulo 1, Matthäus hoofdstuk 1, versículo 21. vers 21. La palabra es el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Het woord wordt gelezen in de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Gloria a Dios. Glorie aan God. Y dará a luz a un hijo y llamará su nombre Jesús, porque él salvará a su pueblo de sus pecados. Todo esto aconteció para que se cumpliese lo dicho por el Señor por medio del profeta cuando dijo. Pueden sentarse, gloria al Señor. U kunt plaatsnemen. Glorie aan de Escucha Heer. esto. Luister naar dit. Para que se cumpliese Zodat het in vervulling kan gaan. lo que el Señor dijo por el profeta. Wat God door de profeet Jesaja heeft gezegd. Es igual que usted llame a alguien Het is hetzelfde dat u iemand belt y usted hace un plan en u maakt een plan para ir a visitarlo. om te gaan bezoeken. Usted lo llama primero, U belt eerst. yo llamo. Ik bel. Sierva, Dienaar. estoy en camino. Dienares, ik ben onderweg. Hágame una buena comida. alaba a Maak, Dios. maak wat goeds te eten voor mij. Prijs de Heer. No vinimos a eso, pero eso es importante. We komen niet voor dat, maar het is belangrijk. Yo lo avisé. Ik laat het van tevoren weten. Cuando yo llego, Wanneer ik aankom, se cumple dan wordt in vervulling gebracht. el plan. Wordt de plan in vervulling gebracht. Y cuando estoy comiendo, En wanneer ik aan het eten ben se sigue manifestando en blijft manifesteren, el cumplimiento de vervulling del plan. van het plan. El plan era Het plan was llegar a tu casa bij u thuiskomen y comer. en eten. Entonces ya yo llegué. Dus ik ben al aangekomen. Entonces cuando estamos comiendo, En wanneer we aan het eten zijn, se sigue cumpliendo dan blijft el plan de Dios. het plan van God Y eso fue lo que in pasó vervulling aquí. gaan. En dat is wat hier gebeurde. Ya el Señor había anunciado De Heer had het al gezegd, aangekondigd, que iba a venir para salvarme a mí. Yo no sé de él. dat Hij zou komen om mij te redden. Ik weet niet van u. Mira, si ese hombre no vino, yo no hubiera estado parado aquí. Ik zeg u, laat mij u zeggen, als die man niet was gekomen, dan zou ik vandaag hier niet staan. Tal vez usted está sin mancha, sin arruga. Misschien bent u zonder vlekken en zonder, A mí me queda zonder una vouwen, manchita todavía. maar ik heb nog steeds vlekken. Entonces tengo que seguir invocando el nombre de Jesús. Dus ik moet doorblijven in de naam van Jezus. ¿Cuántos están aquí conmigo? Hoeveel zijn er hier met mij? Vamos a ver lo que dice Miqueas capítulo 5 versículo 2. Laten we gaan kijken wat Mika 5 vers 2 zegt. Te alabamos, Jesús. Dice, pero tú, Belén Efrata. Miqueas capítulo 5 versículo 2. Pero tú, Belén Efrata, pequeña para estar entre las familias de Judá, de ti me saldrá que será el Señor en Israel. Escuchen bien. Luister goed. Ya alguien está diciendo Iemand is al aan het zeggen dónde va a nacer Jesús. waar Jezus geboren gaat worden. No sé si me están entendiendo. Ik weet niet of u mij aan het begrijpen bent.
La Biblia dice que Dios no hace nada De Bijbel zegt dat God niets doet sin mostrárselo a sus profetas. zonder het aan zijn profeten te laten zien. Entonces, antes de Jesús naciera, En daarom, voordat Jezus geboren werd, ya dijeron dónde iba a nacer Jesús. hebben ze al gezegd waar Jezus geboren gaat Era en worden. Belén. Het was in Bethlehem. Entonces nosotros Dus wij solamente sabemos la historia de Belén. Wij Que él weten- nació ahí, que le llevaron qué, que se le llevaron. weten Estrella. alleen dat hij daar is geboren, dat hij daar naartoe ging. Pero tenemos que entender que había un plan. Maar we moeten begrijpen dat er een plan was. Y ese plan se estaba cumpliendo. En het plan was in vervulling aan het gaan. Y dice, y sus salidas son desde el principio, my God. Escuchen bien. Luister goed. Desde los días de la eternidad. ¿Cómo le dicen en holandés? Me gusta eso. Pero dice desde que. Su salida fue desde que. Dice, la salida de Jesús Ze zeggen dat de uitkomst van Jezus era desde el principio. vanaf het begin was. Aló. Vanaf de oorsprong. En la que, en la eternidad. Tot in waar? De eeuwigheid. Entienda esto. Begrijp dit. Cuando dijeron hagamos al hombre, Toen hij zei we maken de mens, había un plan. was er een plan. Hacer al hombre. De mens maken. Ya el hombre existía. En de mens bestond al. Ya Jesús estaba. Toen was Jezus er al. Porque dice, él salió desde el principio. Want het zegt, hij kwam vanuit de oorsprong, vanaf het begin. Desde la eternidad. Tot in eeuwigheid, vanaf de eeuwigheid. Entonces él sabe Dus hij weet, qué plan wat voor plan es mejor para ti het beste is voor u y es mejor para mí. en het beste is voor mij. Es igual que los padres dicen, Hetzelfde als dat de ouders zeggen, ya cuando tú ibas yo venía. ¿Usted ha Toen- escuchado eso? toen jij ging kwam ik. Porque ellos estaban desde el año tanto, desde el principio. Want ik también. was van de zoveelste tijd, ook vanaf het begin. Entonces el profeta anuncia Dus de profeet die kondigt aan que iban a ser un rey poderoso, dat er een krachtige koning gaat que iban komen. a ser en Belén, Dat hij in Bethlehem que geboren iba a zou ser rey worden. de Israel, Dat hij koning zou zijn van que Israël. iba a salvar al mundo, Dat hij de wereld zou que iba a redden. limpiar mis pecados, Dat hij mijn zonden zou que me iba a reinigen. enseñar el camino, Dat hij mij de weg gaat leren. que me iba a bautizar con fuego y Espíritu Dat Santo. hij mij gaat dopen met het vuur en de Heilige Geest. Ya estaban preparando nuestra mente Hij was al ons gedachten aan het para cuando voorbereiden. llegara el día, Zodat wanneer de dag komt, no nos coja de sorpresa. het niet als een verrassing komt. Es igual Het is hetzelfde que Cristo viene. dat Christus komt. ¿Cuántos años ya Hoeveel jaren al está diciendo que Cristo viene? wordt er gezegd dat Jezus komt? Nos está preparando. Ze zijn ons aan het voorbereiden. Porque ya hay un plan. Want er is een plan. Que en un cerrar y abrir de ojo Dat in een ogenblik vamos a hacer dat we worden de esta tierra. van deze aarde. Hay un plan. Er is een plan. Ahora, ¿qué plan tienes tú? Maar wat voor plan heeft u? En el plan de Dios. In het plan van God. Dile que a tu lado, saca tu plan Zeg tegen degene naast u, hou uw plan. y deja el plan de Dios. Hou uw plan eruit en laat het plan van God. Saca tus ideas Haal uw ideeën eruit y deja las ideas de Dios. en laat de ideeën van God. Este plan comenzó Dit plan begon en Juan 3:16. in Johannes 3 vers 16. De tal manera amó Dios al mundo Van zo'n manier had God de wereld que lief ha mandado a su único hijo dat hij zijn enige zoon, para que todo aquel que en él crea naar de aarde heeft gestuurd voor een ieder die in hem gelooft, no se pierda, niet verloren gaat, mas tenga vida eterna. maar eeuwig leven heeft. Ahí comenzó. Daar begon het. No comenzó el 25 de diciembre. Het begon niet 25 december. No comenzó ni en enero, Het begon niet in januari, ni en febrero, niet in ni februari, en marzo, niet in maart, ni abril, niet in april, ni a año nuevo. niet met oud en nieuw. El plan de Dios comenzó Het plan van God begon cuando mandó a su único hijo toen hij zijn enige zoon a este mundo. stuurde naar deze wereld. Ese era el plan. Dat was het plan. Para salvarte a ti Om u te redden
para salvarme a mí. en om mij te redden. Para que todos que en Él crean Zodat een ieder die in hem gelooft no se pierda, niet verloren gaat. sino que tenga Maar, vida eterna. maar dat zij eeuwig leven Con hebben. otra palabra, Met andere woorden, Dios quiere God wilt que tú y yo vayamos dat u en ik gaan en la eternidad naar de eeuwigheid. de donde salió Jesús. Van waar Jezus is gekomen. Estamos haciendo unos planes. Wat zijn we dan van plannen aan het maken? Estamos haciendo algunos planes We zijn een paar plannen aan het maken que no están en los planes de Dios. die niet in het plan van God zitten. La Biblia dice, todo lo que mis ojos pueden ver De Bijbel zegt, alles wat mijn ogen kunnen zien, va a pasar. gaat voorbij. Lo que yo no puedo ver Wat ik niet kan zien, se llama eternidad. dat heet eeuwigheid. Y ahí Dios quiere En daar wil God que tu alma, dat uw ziel, que tú y yo dat u en ik, vayamos a parar. dat we daar gaan. Es en la eternidad. Het is in de eeuwigheid. Dejemos de estarnos peleando We moeten stoppen met te por vechten cosas que no son eternas. voor dingen die niet eeuwig zijn. Luchando por cosas Vechtende, que no son eternas. strijden voor de dingen die niet eeuwig zijn. Argumentando por Beargumenteren cosas que no son voor de eternas. dingen die niet eeuwig zijn. Peleando que cuál religión es igual, cuál es que es pecado, que no es pecado. Vechten welke religie wel of niet goed is en zonde of niet. Preocúpese Maak a u llegar druk al cielo. om in de hemel te kunnen komen. Porque si no, Want anders, lo que estamos celebrando wat we aan het vieren zijn, no va a tener valor gaat dan geen waarde hebben para nosotros. voor ons. Si decimos que no celebramos Navidad, y que Santa Claus, y que arbolito, y que luces, lucecita, ok. Als we zeggen dat we geen kerst vieren, want het kerst... Usted sabía que hay gente Kerstboom. que no pone ni luz ni árbol, pero como quiera se van a quedar. En weet dat er mensen die een kerstboom geen lichten zetten, maar Como quiera se van a quedar. ze blijven dan achter. ¿Por qué? Waarom? Su corazón. Hun hart. Tal vez usted no pone luces, Misschien zet u geen lichten, pero su corazón está podrido. maar uw hart is verrot. Tal vez usted no pone arbolito, Misschien zet u geen kerstboom, porque es del diablo. want het is van de duivel. En la Biblia no dice que Satanás creó ningún árbol. In de Bijbel staat nergens dat de duivel een boom heeft gemaakt. Y nosotros muchas veces, En wij heel vaak. alguien sale gritando por ahí, eso es del diablo. Iemand die schreeuwt en dat is van de duivel. Y usted escucha, ay, En u hoort en u zegt, ai, es del diablo. het is van de duivel. Pero ¿qué dice la Biblia? Maar wat zegt de Bijbel? Satanás siempre va a hacer imitación de Dios. Dat Satan altijd een imitatie zal maken van God. Aló. Hallo? Él siempre va a coger lo que es de Dios Hij zal altijd pakken wat van God is, para dañarlo, om het te verpesten. para que nosotros no adoremos a Dios Zodat wij God niet aanbidden con lo que es de Dios. met wat van God is. ¿Quién creó el arco iris? Wie heeft het regenboog? Fue el diablo. Wie heeft de regenboog No gecreëerd? fue el Was het de diablo. duivel? Nee, het was niet de Pero ¿quién lo duivel. está usando? Maar wie zijn het wel aan het Los gebruiken? homosexuales. De homoseksuelen. Pero ¿quién fue que lo creó? Maar wie was degene die het heeft El color, gecreëerd? ¿quién fue? De kleur, wie No was fue el het? diablo. Het was niet de duivel. Es Dios. Het was God. Het Pero is decimos que es God. del diablo. Maar we denken het is de duivel. Entonces vemos a una hermana. Dus dan zien we een broeder, Yo een no sé por qué zuster. Dios me está metiendo aquí. Eso no era el tema. Ik weet niet waarom God mij hier brengt, want dit is niet het Entonces thema. vemos a una hermana Dus we zien een zuster danzando, alabando a Dios dansen en God prijzen con una bandera de arco iris. met een vlag van Y regenboog. queremos decir que esa hermana está en pecado. En dan willen we zeggen dat deze zuster in zonde Porque is. tiene su ropa de color Want ze heeft haar kleding van o tiene kleur bandera de color. of een vlag van kleur. Y muchas veces En heel le vaak estamos dando más caso al diablo dan geven we meer aan de que duivel lo que Dios está diciendo. dan wat God aan het zeggen is. Escrito está, Geschreven Dios staat, creó los cielos y la tierra. God schiep de aarde en de hemel. Si escuchamos que en esa parte hay brujos, no, soy el del diablo. We horen dat ergens in die deel zijn er heksen. En dan denken we, nee, dat is van de Si duivel. usted tiene a Dios, Als u God vaya heeft, a conquistar lo que Dios hizo. ga en overwin wat God heeft gemaakt. Fácil. Makkelijk. Pero es más fácil decir que es del diablo. Maar makkelijker is om te zeggen dat het van de duivel is. Porque hay gente que le tiene miedo al diablo. Want er zijn mensen die zijn bang voor de duivel. Entonces es mucho más fácil decir, no, eso es del diablo para no encontrarte con el En dan diablo. zeggen ze, nee, dat is van de duivel om niet tegemoet te komen met hem. El que tiene miedo del diablo Degene die bang is voor de duivel, sabe porque es igual que el mismo diablo. weet dan dat het hetzelfde is als dezelfde duivel. Porque él sabe
Want hij weet, Si le va a decir fuera, als hij gaat zeggen eruit, el diablo va a decir, ¿cómo me va a decir fuera si tú y yo somos amigos? dan gaat de duivel zeggen, hoe kan je tegen mij zeggen eruit als jij en ik vrienden zijn? Aló. Hallo? Entonces Jesús vino aquí Daarom, Jezus kwam hier para restaurar om te herstellen lo que Satanás nos había quitado, wat Satan van ons heeft afgenomen. que era la santidad, Hij wil heiligheid, la conexión con el Padre. de connectie met de Vader. Eso vino a hacer Jesús. Dat is Jezus komen doen. Entonces, ¿cómo yo no puedo celebrar Dus dan, hoe kan ik niet un vieren sacrificio tan grande zo'n grote opoffering que ese hombre que está en los cielos hizo por mí? dat de man die daar in de hemel is voor mij heeft gedaan? Si usted no valora Als u het niet lo que waardeert, Jesús hizo, amén. wat Jezus heeft gedaan, amen. Pero yo sí lo celebro. Maar ik vier het wel. El Halloween es del diablo. Halloween is van de duivel. Y esta también. En dit ook. Hallo. Halleluja. Entonces no se puede comer dulcito en octubre porque es del diablo. Dus we kunnen niet als gewoonte een snoep eten, want het is van de duivel. Entonces el año entero comiendo dulce y Dus llenándote de parásitos, de dus- bichos. Dus het hele jaar eet maar snoep en vul jezelf met wormen en mieren. Hallo. Hallo. Porque dijeron que en octubre, Want ze hebben gezegd dat en in septiembre, oktober, yo no sé de eso, en septiembre dije que el diablo está suelto el año in entero. september dat de duivel los is. Maar de duivel is heel het jaar los. Entonces que no salga de la casa, que el diablo está suelto. Dus ga niet uit huis, want de duivel is los. Se queda en la casa con el diablo en la casa. Ze blijven thuis met de duivel in huis. Dios vino God is gekomen para quitarle la llave om de sleutel af te nemen que Adán le entregó a Satanás. No sé si me están die ze entendiendo. hebben gegeven aan Satan. Ik weet Por niet of eso u mij que ahora begrijpt. Satanás está gobernando casi todo. Daarom nu, op dit moment, lijkt het alsof Satan over het Por eso ahora que Satanás está allemaal cambiando regeert. todo. Daarom is hij alles aan het veranderen. Porque nosotros mismos Want wij zelf dijimos, no, él es el diablo. zeiden nee, het is van de duivel, alsjeblieft. Así hay territorio. En zo zijn terreinen, Hay gente que son territoria. tan religiosos, escucha esto. con Er zijn esto mensen die termino. zijn zo religieus. Luister naar Le dit. están orando a Dios por una casa. Ze zijn God aan het bidden voor een huis. Dios una casa, Dios una casa. Dios God una een casa, huis, Dios God una een huis, God een huis. Dios le manda una casa grandísimo. God stuurt een huis, groot huis. Balcón adelante, balcón atrás, balcón de manda, balcón y balcón arriba. Voor een balkon, achter een balkon, balkon aan de zijkanten, boven een balkon. Pero usted escucha Maar u hoort que en esa casa dat in dat huis vivía un satanista. een satanist heeft geleefd. Esa casa es del diablo. Het huis is van de duivel. Yo alquilo esa casa, le meto unción, le meto oración y Hier, lo dit pinto huis, de nuevo. ik zet Esa een zalving casa va a en ik ser mía. Het huis, dat zalf ik en ik bid en ik haal het eruit en ik bid erin en ik maak het van mij. La Biblia dice, De Bijbel zegt, Dios quita God haalt weg las bendiciones de de zegeningen los impíos van para dárselo a mí si usted no lo de quiere. niet-gelovigen om het aan mij te geven als u het niet gelooft. Mira, todo lo que usted no quiera, tráemelo a mí. Alles wat u niet wil, breng mij naar mij. Que yo le busco lugar. Dat ik een plaats zoek. Así que lo que usted diga es del diablo, tráigamelo. Dus que als yo u denkt dat het van de duivel le is, meto oración, breng het candela, mij chip voor y mij. fuego. Ik bid, vuur en... Porque ahora pareciera que Satanás tiene más Enfoca, poder que vuur. Jesús. Ahora parece que Satanás tiene más poder que Jesús. Het lijkt net alsof Satan meer kracht heeft dan Jezus. Le tenemos miedo a Satanás, pero cuando decimos Jesús está aquí no tenemos miedo. No We zijn, temblamos. we zijn bang voor Satan, maar wanneer we zeggen Jezus is hier, dan zijn we niet bang. No temblamos. We schudden niet, we beven niet. Tenemos que tenerle más miedo We moeten meer angst hebben a Dios. voor God. Meer vrees hebben voor God. Hasta Satanás Zelfs Satan le pide permiso a Dios vraagt God voor para toestemming hacer algo. om iets te doen. Y nosotros hacemos planes sin pedirle a Dios permiso. En wij maken maar plannen zonder God om toestemming te vragen. Zijn we dit aan het begrijpen? Hacemos planes Wij maken plannen sin consultar a Dios.
Zonder met God te bespreken. Y antes que Satanás tocara a Job, tenía que preguntarle al Rey de Reyes y Señor de Señores. Voordat Satan Job mocht aanraken, moest hij bij de Heer der Heerscharen en de Koning der Koningen toestemming vragen. Y hasta que Dios no le diga que sí, no puede tocar En a totdat Job. God geen ja had gezegd, kon hij Job niet aanraken. Ay, Dios mío, ay, Dios mío, ay, Dios mío. Hasta que Dios no diga sí, nada puede suceder contigo. Zolang God niet ja zegt, kan er niets gebeuren met u. Qué poderoso es mi Dios. Hoe krachtig is mijn God? Qué poderoso es mi Dios. Hoe krachtig is mijn God? Qué poderoso es mi Dios. Hoe krachtig is mijn God? Hasta aun cuando tú y dice que hoy no hay vuelo, y si Dios dice que sí hay vuelo, el vuelo sale tarde, pero sale. Zelfs als Toei zegt dat er vandaag geen vlucht is, als God zegt vandaag is er een vlucht, dan gaat er een vlucht weg, ook al gaat hij laat. El diablo le puede morder la goma, si quiere. De duivel kan op zijn... Oh, die kan de banden zelfs kauwen als hij wilt. Pero si Dios quiere que eso salga, eso va a salir con Maar als God wil dat dit uitgaat, dan gaat hij. que se acabe la gasolina en el aire si quiere. Dat de benzine boven in de lucht stopt. Oh, usted no tiene opgaat. fe, no tiene fe. Heeft u geen geloof? No tiene fe. Heeft u geen geloof? Eso vuela, mira, sin gasolina hasta que aterrice. Deze vlucht zonder benzine totdat hij neerdaalt. Eso es Dios, si usted no sabía, eso es Dios. Dat is God. Als u het nog niet wist, dat is God. Eso es Dios. Dat is God. Dios no necesita gasolina God heeft geen benzine para nodig levantar un avión. om een vliegtuig te doen Mira, es opstijgen. por misericordia, Het is Dios voor mío, genade. que Dios permite Dat God que el toestaat avión vuele en los cielos sin caer en tierra. dat het vliegtuig vliegt zonder Porque el cielo es de neerstorten. Dios. Want de hemel is van God. Si Dios dice hoy no hay nube, Als God zegt vandaag zijn er geen hoy no wolken, hay viento, vandaag is er geen wind. ¿cómo puede subir ese avión? Hoe kan deze Aunque tenga vliegtuig weer gasolina, opstijgen? Ook al Aunque heeft hij tenga benzine, piloto, ook al heeft hij si piloot. no hay viento, Als er geen wind is, si no hay viento, als er geen wind si is, no hay nube, als er geen wolken el zijn, avión no puede seguir en el dan aire. kan het vliegtuig niet in de lucht doorgaan. Por eso dale gracias a Dios Daarom geeft God dank que usted tiene viento que está soplando en contra tuyo. dat u wind heeft die tegen u komt. El viento De wind te permite seguir en el aire. die staat toe dat u kunt blijven vliegen in de lucht. Los pilotos saben De piloten weten que no pueden volar Dat ze en niet- contra del huracán. dat ze niet tegen een orkaan in kunnen vliegen. Tienen que volar en el huracán. Ze moeten erin vliegen. Porque si no vuelan en el huracán, Want als ze niet in de orkaan el vliegen, avión se va a caer. dan gaat het vliegtuig neerstorten. Y tú y yo queremos volar afuera. En u en ik willen buiten de No, orkaan no, que hay vliegen. mucho viento. Nee, want er is te veel wind. Pues que haya viento. Laat er wind zijn. Porque mientras hay viento, Want zolang er wind el is, avión puede ir más alto, dan más kan het alto, vliegtuig más hoger alto, en más hoger alto, en más alto. hoger en hoger gaan. Usted sabía que el avión, Wist u dat het vliegtuig, en cada nube que encuentra, dat elke wolk die tegenkomt, sacude? dan schudt het. Eso es para que usted entienda solamente Dat is alleen zodat u begrijpt lo fuerte que es la nube. de kracht, hoe krachtig de wolk is. Si Dios dice Als God zegt que hoy esta nube dat vandaag deze lo wolk convierte en piedra, wordt steen, ese avión viene abajo. dan komt die vliegtuig naar beneden. Pero Dios creó todo tan perfecto Maar God heeft alles zo perfect geschapen en su plan, in zijn plan. desde Génesis. Vanaf Genesis. Y creó Dios En God heeft los gecreëerd, cielos y la tierra. heeft geschapen de hemel en de aarde. Ayer cuando yo salí de la iglesia y llegamos a la casa, Gisteren toen we weggingen van de kerk en ik kwam thuis. yo y mi esposa nos paramos enfrente de la casa Mijn vrouw en ik, wij stonden voor het huis. y miramos al cielo. En we keken naar de hemel. Había estrellas. Er waren sterren. Muchas veces aquí no se ve estrella. Heel vaak hier zie je niet vaak sterren. Mira, yo me olvidé cómo se veían las estrellas en Curazao. Ik ben vergeten hoe de sterren uitzien op Curaçao. Pero cuando miramos para arriba, Maar toen we naar boven keken, mi esposa dijo, mijn vrouw zei, pero qué bonito es el cielo. maar hoe mooi is de hemel.
Y decíamos, pero mira esa estrella, mira, mira. En we zeiden, oh, maar kijk naar die ster, kijk, kijk. Y cada uno de ellos En elk een van hen era diferente. was anders. Cada uno de ellos Elk een van hen tenía una línea diferente. had een verschillende lijn. Cada uno de ellos Elk een van die sterren tenía un tamaño diferente. had een andere grootte. Antes que yo entrara a la casa, Voordat ik naar het huis inging, le dije a mi esposa, zei ik tegen mijn vrouw, wow, wauw, Dios es poderoso. God is krachtig. La Biblia dice, los cielos y la tierra cuentan de la grandeza. De Bijbel zegt, de hemel en de aarde die vertellen over de grootheid en de goedheid van God. Un holandés me preguntó, Een Nederlandse die vroeg mij, un ex colega, porque ya yo trabajo ahí, een ex-collega, want ik werk daar niet meer. me dice, yo nací en casa cristiana, pero yo no creo. En hij zei, ik ben geboren in een christelijk huis, maar ik geloof niet. Y yo le dije, ¿tú crees en Cristóbal Colón? Sí. En ik zei, maar u gelooft wel in Christoffel Columbus. En ese sí. In hem wel. Ya, want er is geschiedenis. Mire, también, en la Biblia también hay un geschiedenis. En hij zei, ja, want er is geschiedenis. En ik zei tegen hem, in de Bijbel is ook geschiedenis. Y se quedó pensando, ya ahí se acabó la conversación. En hij bleef denken en daar is het gesprek afgelopen. Porque Dios es real. Want God is waarlijk. Y ayer él me recordó otra vez. En gisteren herinnerde hij Los mij cielos y weer la aan tierra dat de hemel en de aarde cuentan de la grandeza de Dios. de grootheid van God vertellen. Como hacía frío, no me quedé afuera mirando para arriba. Omdat het koud was, ben ik niet buiten gebleven en naar boven Pero yo kijken. quería sentarme Maar ik wilde zitten y ver el cielo. en kijken naar de hemel. Porque ese es mi lugar. No sé si me están entendiendo. Want dat is mijn plaats. Ik weet niet of u mij begrijpt. Mira, cuando usted mira para arriba, Wanneer u naar boven kijkt, a usted tiene que darle alegría y tristeza. dan moet u blijdschap voelen en verdriet. Porque estoy viendo mi casa, Want ik zie mijn huis, pero no estoy en casa. maar ik ben niet thuis. Yo sé que tengo que subir, Ik weet dat ik naar boven moet gaan. pero ¿cuándo yo voy a subir? Maar wanneer? ¿Quién sabe si subimos? Wie weet of we naar boven gaan. Pero tenemos que llegar en la eternidad. Maar we moeten in het eeuwigheid komen. Lo que estamos haciendo aquí en la tierra Wat we hier op de aarde aan het doen zijn, es tratando is proberen de agradar a Dios om God te behagen, para llegar a casa, zodat we thuis kunnen komen. para ver Om te zien al niño que un día nació por mí dat het kind voor het kind wat een dag voor mij is y murió por mí. geboren en voor mij is gestorven. Yo no sé si usted quiere ver a Jesús, Ik weet niet of u Jezus wilt zien, pero yo lo quiero ver. maar ik wil hem zien. Yo lo quiero ver. Ik wil hem zien. Yo no quiero quedarme aquí en el mundo, Ik wil niet hier in de wereld blijven pasar lucha en strijd ervaren para agradar a Dios, om God te behagen, soportando cosas dingen verdragen para agradar a Dios om God te behagen y quedarme. en achterblijven. Yo estoy dispuesto a sacrificarme, sí. Ik ben bereid om me op te offeren, ja. Yo estoy dispuesto a aguantar cualquier cosa, sí, Ik ben bereid om alles tegen te houden, ja. con tal que yo suba. Zolang ik maar naar boven ga. No dejes En laat niet que tu vida dat uw leven termine eindigt en otro lugar que no sea el cielo. in een andere plaats die niet de hemel is. Mientras tanto que nuestros ojos estén abiertos, Zolang het onze ogen open zijn, pidamos a Dios perdón todos los días. vragen wij God elke dag om vergeving. Cuando yo llego aquí a la casa de Dios, Wanneer ik hier in het huis van God kom, antes de pisar aquí arriba, voordat ik hier op het podium ga yo pido staan, perdón. dan vraag ik vergeving. Me meto en mi oficina. Ik ga in mijn kantoor. Jehová, perdóname Jehovah, vergeef por lo que mij. yo he hecho consciente o inconscientemente, por lo Voor que yo voy a wat ik- hacer mañana. Perdóname. Perdóname. Voor wat ik bewust en onbewust heb gedaan, voor wat ik morgen ga doen, vergeef mij. Porque si Él me viene a buscar, yo quiero subir. Want als hij komt om mij te halen, dan wil ik naar boven kunnen. Mi oración en los últimos tiempos es, Mijn gebeden de laatste tijd zijn: Padre, no permita que yo me pierda. Vader, sta niet toe dat ik verloren ga. Con otra palabra, Met andere woorden, si tú ves que me voy a perder, llévame. als u ziet dat ik verloren ga, neem mij. Los que quedan atrás van a sufrir, pero llévame. Degenen die achter gaan blijven, die gaan wel lijden, maar haal mij, breng mij. Porque no quiero perder mi alma. Want ik wil mijn ziel niet verliezen. Porque yo sé que tú eres real. Want ik weet dat u waarlijk bent. Yo miro para el cielo. Yo miro para el cielo, eso es real.
En ik kijk naar de hemel, dat is waarlijk. Estoy caminando aquí en la tierra. Ik sta hier op de aarde, Eso es real. dat is waarlijk. Es real. Het is waar. Es igual que usted diga, en Curazao no cae nieve, la nieve no existe. En het is hetzelfde dat u zegt dat op Curaçao sneeuwt het niet, dus de sneeuw bestaat niet. Existe. Het bestaat. Solamente que, usted no lo ve donde usted vive. Alleen u ziet het niet omdat u daar woont. Yo lo veo solamente por televisión, pero cuando yo llegué aquí, mira, Ik zag het alleen maar op televisie en toen ik hier kwam. qué En toen, bonito la kijk hoe nieve. mooi. Cae del cielo. Het komt van de hemel. Suavecito. Heel klein, heel zacht. Eso lo hace Dios. Dat doet God. Y Jesús estaba allá arriba. En Jezus was daarboven. Tranquilo, Rustig, tranquilo. rustig. Mirando la tierra. En naar de aarde aan het kijken. Pero bajó desde allá arriba Maar vanaf daarboven. para salvarme a mí. Hij kwam van daarboven om mij te redden. Yo digo a mí porque, Ik zeg voor mij, aunque si Él no me salva, omdat anders had hij mij niet gered. ¿quién me va a salvar? Als hij mij niet had gered, wie zou mij redden? Si Dios no te salva, Als God u niet redt, si Jesús no te salva, ¿quién te va a salvar? als Jezus u niet redt, wie gaat u dan redden? Por más cuanta oración que hagamos, Hoeveel gebeden we ook doen. si Él no te salva, usted no se va a salvar. Als hij u niet redt, dan gaat u niet gered zijn. Póngase sobre sus pies. Sta alstublieft op. Y dile gracias, Señor, En zeg dank u Heer por ese sacrificio. voor deze offer. Voor dit offer. Cierre sus ojos y solamente diga gracias, Señor. Sluit uw ogen en geef alleen maar dank aan de Heer. Usted sabe lo que es desde que uno nace ya te están persiguiendo. Weet u wat het is dat u net geboren bent en dat ze u al vervolgen? Un bebé ya lo estaban buscando para matar. Een baby en ze waren al aan het zoeken om te doden. No es que creció, no, desde que nació ya tenían que esconder el muchacho. Het is niet dat hij al was gegroeid. Nee, vanaf zijn geboorte zochten ze het kind. Pero como había un plan, Maar omdat er een plan was, nadie pudo matar al muchacho. kon niemand het kind doden. Porque el plan era, Want het plan was, Jesús, Jezus, tú tienes que salvar a David. u moet David redden. Desde el principio Vanaf het begin ya había un plan. was er een plan. Jesús, Jezus, tú tienes que salvar a Curazao. je moet Curaçao redden. Tú tienes que salvar a Holanda. Je moet Nederland redden. Tú tienes que salvar a tal familia. Je moet familie die redden. Hay gente que tú dices, yo no sé cuándo se van a convertir. Déjalo, que hay un plan para ellos también. Er zijn mensen die zeggen, ik weet niet wanneer ze zich gaan bekeren, maar laat hun, want er is een plan voor hun. Yo creo que usted vaya a su casa con esta promesa, Ik wil dat u naar uw huis gaat met deze belofte, con esta profecía. met deze profetie. La Biblia dice, De Bijbel zegt, tú y tu casa. u en uw huis. Váyase con esa profecía, tú y tu casa Ga met deze profetie, u en uw huis. servirán al Señor. Zullen de Heer dienen, Porque hay un plan para eso. want er is een plan daarvoor. Dios no hace nada. God doet niets. Dios no dice nada God zegt niets si no tiene un plan. als hij geen plan heeft. Usted no sabe cuándo lo va a hacer. U weet niet wanneer hij het gaat doen. Nadie sabía cuándo la lluvia iba a caer con Noé. Niemand wist met Noach wanneer het zou gaan regenen, maar het regende. Porque había un plan. Want er was een plan. Y el plan de Dios es En het plan van God is para que tú te salves. dat u gered zal zijn. No solamente para que tú te salves. Maar niet alleen u, Para que tu casa se salve. maar dat uw huis gered zal zijn. Para que tu marido se salve. Dat uw man gered zou zijn. Para que tu novio se salve. Dat uw vriend gered Para zou que zijn. tu mamá, tu abuela, tu tía, tu primo Dat uw moeder, uw oma, uw nicht, uw neef se salve. gered zal zijn. Hay un plan. Er is een plan. Pero muchas veces queremos empujar el plan. Maar heel vaak willen we het plan duwen. Y en vez de dejar que Dios fluya, En in plaats van te laten dat God vloeit, dañamos el plan. verpesten we het plan. Dile que a tu lado, no dañes el plan más. Zeg tegen degene naast u, verpest het plan niet meer. Dígalo, este año Zeg dit jaar, no dañes el plan.
Verpest het plan No niet. sé cuántos mensajes más tengo que predicar. Yo prediqué, quédate callado, como que la están hablando. Ik weet niet hoeveel, No dañes el plan. ik weet niet wat ik nog meer moet prediken. Ik heb gezegd om stil te blijven, maar ze zijn nog steeds aan het praten. Verpest het plan niet. No dañes el plan de Dios. Verpest het plan van God niet. Dios sabe lo que hay. Yo predico el mensaje de Dios, pero yo quiero que... Yo God- voy a hacer un día de todos los mensajes, no vamos a salir de aquí. Ik ga een dag doen van alle boodschappen die er zijn gebracht. We gaan hier dan niet weg. Dile que está a tu lado. Zeg tegen degene naast u. Hay un plan. Er is een plan. Dios sabe lo que hace. God weet wat hij doet. Hay un plan. Er is een plan. Dios sabe lo que hace. God weet wat hij doet. Escucha esto. Luister dit. Hace 2 semanas, Het is nu 2 weken. Dios me dijo algo de ti. God zei iets over jou. No te lo había dicho, Ik heb het je niet gezegd, pero se lo conté a mi esposa. maar ik heb het mijn vrouw gezegd. Dios te dice a ti, God zegt tegen jou, tú no has llegado je bent niet gekomen más lejos de donde tú estás, verder dan waar je bent, porque hay un plan para tu vida. omdat er een plan is voor jouw leven. Y el plan de Dios es En het plan van God is para que tú conozcas a Dios. dat u God leert kennen. Dice el Señor, De Heer zegt, tú tienes la calidad je hebt de capaciteit, para salir de kwaliteit om a uit te cualquier komen parte, naar elk deel. pero lo que me importa es tu salvación. Maar wat voor mij belangrijk is je Y para redding. salvarte a ti, En om jou te redden, está donde estás. ben je waar je bent. Porque yo te quiero salvar, dice el Señor. Want ik wil jou redden, zegt de Heer. Porque hay una promesa Want er is een belofte sobre tu familia. over jouw familie. Que su casa, Dat je huis, su familia, je familie, servirá al Señor. de Heer zullen dienen. Eso es lo que le importa a Dios. Dat is wat belangrijk is voor God. Que yo me salve. Dat ik gered ben. Eso es lo importante. Dat is het belangrijkste. Dios ve God ziet que mandó a su hijo dat hij zijn zoon heeft para gestuurd, que usted se salve. zodat u gered zal zijn. Y Él no va a dejar En hij gaat niet toestaan que usted se pierda dat u verloren gaat por un plan suyo. voor een plan dat van jezelf komt. Así que en este año, Dus zo dit jaar, no se preocupe maak u niet druk si Dios empieza a romper planes. als God plannen begint te breken. Padre, ten cuidado con los planes que tú vas a romper. Vader, wees voorzichtig met de plannen die u gaat Un chin de breken. misericordia, Wees genadig, porque hay planes que uno quiere, amados hermanos. want er zijn plannen die iemand wilt, geliefde broeders en Pero zusters. solo Dios sabe lo que me conviene. Maar alleen God weet wat goed voor mij Un chin is. de misericordia, papá. Heer, heb genade. Pero una cosa le digo, Maar één ding zeg ik. que los planes de Dios Dat de plannen van God son perfectos. zijn perfect. Son perfectos. Zijn perfect. Dile que está a su lado, Zeg tegen degene naast u. celebra lo que Cristo hizo por ti. Vier wat Jezus heeft gedaan voor u. Dígalo, dígalo, dígalo. Zeg het, zeg het. Celebra lo que Cristo hizo por ti. Vier wat Christus heeft gedaan voor je. Alguien que me llame la pastora, por favor, vamos a recoger la ofrenda. Is er iemand die de pastora voor mij kan roepen, alstublieft? Aleluya. Espero que esta palabra Ik hoop dat dit woord haya entrado en su corazón. in uw hart is binnengekomen. Espero que todo lo que Dios habló aquí a nosotros hoy Ik hoop dat wat God vandaag aan ons heeft, tot ons heeft gesproken, no caiga en tierra, sino que caiga en una tierra fértil. dat het niet zomaar in aarde valt, maar in een vruchtbare aarde. Una tierra fértil. Een vruchtbare aarde. Como yo decía al principio, Zoals ik vanaf het begin zei. deja que Dios brille. Laat dat God schijnt. Porque si Dios brilla, Want als God schijnt, usted va a brillar. dan gaat u ook schijnen. Si Jesús brilla, Als Jezus schijnt, usted va a brillar. gaat u schijnen. Gracias, Señor. Dank u, Heer. Gracias, Señor. Dank u, Heer. Gracias, Señor. Dank u, Heer. Prepárense. Bereid u voor. Los que están aquí, Degenen die hier zijn, prepárense. bereid u voor. Porque el mismo Jesús que nació Want dezelfde Jezus die is geboren, es el mismo Jesús is dezelfde Jezus que se va a glorificar en el año que viene. die u gaat verheerlijken in het jaar die komt. Nadie dijo amén. Niemand zegt amen. Le estoy diciendo, Ik zeg, el mismo Jesús dezelfde Jezus
El mismo Jesús Dezelfde Jezus que había hace muchos tiempos atrás die heel veel tijd geleden, es el mismo Jesús die hij was heel veel tijd que geleden, se is va a dezelfde glorificar en tus Jezus planes. die u gaat verheerlijken in uw plannen. Se va a glorificar en tus U planes. gaat hem verheerlijken in uw plannen. Se va a glorificar en tus U planes. gaat hem verheerlijken in uw plannen. En el nombre de Jesús. In de naam van Jezus. Padre, te doy gracias por cada ofrenda. Vader, ik dank u voor elk offer. Te doy gracias, Jesús. Ik dank u, Jezus. Cada persona que va a dar, Voor elke persoon die gaat geven. van a darte a ti, oh Jesús. Ze gaan aan u geven, o Jezus. Van a dar a tu casa, oh Jesús. Ze gaan geven aan uw huis, o Jezus. Porque tu palabra dice que tú eres la cabeza de la casa. Want uw woord zegt dat u het hoofd bent van het huis. Tú eres la cabeza de la casa. U bent het hoofd van het huis. Glorifícate, Señor. Verheerlijk u, Heer. Multiplica para cada uno de ellos. Vermenigvuldig voor een ieder. Y los que no tienen, En voor degenen die niet hebben. multiplica para ellos. Vermenigvuldig voor hen. Para que puedan darte, oh Dios. Zodat zij kunnen geven, Heer. Bendícelo. Zegen. Bendícelo Zegen ze de una forma especial. op een speciale manier. Amén y amén. Amen en amen.